10 tellen. Ja, gebruik de schouders. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Kom op dames, deze kant uit. Nee, maar wat een klein. Maar wat een klein. Deze, daar staat er mee. Ja? Tja, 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 tja. Dit heet Floatfit. Het houdt in dat we bezig zijn met allerlei oefeningen, de power erin. Het is 30 minuten en dan willen we helemaal los. Dit is aardig nieuw, ja, maar landelijk gezien is het al in opkomst. Alleen hier in Friesland is het niet nog erg bekend. Hoe lang doe je hem dit al? Vanaf februari. Kom op dames, heel naar beneden. Alles heeft met balans te maken, je buikspieren. Alles wat jij normaal vindt op de grond is daar niet normaal. Zelfs de meeste sporters, de goede sporters, die gaan dit echt heel lastig vinden. Hoe zwier is dit? Oh, ik vind het heel erg zwier. En als ik thuis ben, dat denk ik van dat voel van mooi, maar de dagen erna dan heb je echt heel veel spierbinnen. Want hoe lang moet je hem knallen? En jelloeren. En hoe is het om op zo'n plank op het wetter te staan? Hoe schreeuw het is? Nou, de eerste keer werd het heel eng en dan denk je echt van je valt er steeds naast. En dat is het dus. De oefening bij wat te maar dat je erop staat, dan is het heel moeilijk om je evenwicht te houden. Ja, goed zo. Beetje van de voeten van de Arabees. Tja, tja. Laatste 10. 10. Van je buikspieren. Balans. 5, 4, 3, 2, rust. Het is vooral populair bij de vrouwen in Nota, zeg ik. Ja, ik weet niet waar die mannen blijven. Ik weet niet waar ze zijn. Ik zou zeggen, nou, kom op. Ja, die kerels binnen blijkbaar net zo stoer. Ja, het zijn mietjes. Want waar is dit al je goed voor? Waar is het goed voor? Het is voor alle spieren die je hebt, die je in je lichaam hebt, waarvan je niet dacht dat je die had. Dus ja, ik zou zeggen, als je het meedoet, dan ervaar je ook en dan weet je, oh, dat is het. Ja. En waarom stond je hier op een festival en net iets wetter? Ja, ik vind dat vervelend. Kan ik niks zien, zo heb ik overzicht. Kan ik ze allemaal onder de plank houden. Nee, doe eens nog meer lessen, ik natuurlijk. Ja. Of is het net het wand? Nee, dan is het niet te doen, nee.